nu door met de volgende act van deze middag. En dat is het zusje van de stralende jeugdprinses dan. En dat is Veerle. En Veerle danst in haar lust en haar leven. En ze dansen ook op hoog niveau. Zeer getalenteerd en met veel enthousiasme. Wil ze dan ook nu graag nog een keer optreden voor ons en zeker voor haar broer. Freestylen en geografie vloeden dansshow in Eindhoven is wat ze vandaag voor ons in de aanbieding heeft. Ze zal dus later in het programma nog een keer langskomen. En de buitenland apmars voor Veerle. Yo, B, they ready. Let's go. We run this mother. We run this mother. We run this mother. We run this mother. Who run the world? Who run the world? Who run the world? Who run the world? Een groot applaus. En ook Veerle mag die prinses dan de eerste zich melden voor de medaille. Nog één groot applaus voor Veerle.